Welcome, Steenbok. It is the energy vibration for Juni gefaciliteerd, Steenbok. It is a positive month for Juni for Juli. Looks rijkdom, vol van rijkdom, positive energy. Mensen gaan nou recognize wat een bank financial institution heeft gedaan. Jullie Steenbok laten even heel veel geheim even zien over wat is gebeurd. Steenbok, het is een van de beste lezen, beter dan de Engelse lezen voor de Steenbok in de Engelse lezen. This lezen voor jullie Steenbok is over rijkdom. Jupiter is in Steenbok. Met social media, eigen zaken, ondernemerschap, Jupiter. Als jullie Steenbok besluiten some sort of een nieuwe zaak in de maand van juni om te openen, het wordt een groot succes. Je gaat heel veel geld verdienen. Hier in de huis van de Scorpion, termijn, korte termijn, ook geld komt binnen. Hier in de huis van Jupiter, de geluksplaneet, de nekenhuis, 9 van Pentacles. Dus dit is een andere zodiac sign hebben dit gekregen. Maar jullie Steenbok krijgen geluk met geld. Jullie Steenbok gaat echt geluk met geld krijgen in deze tijdlijn. Nou, jullie Steenbok gaat nou achterkomen over ik ken familieleden, maar het kan ook iemand dat je had some sort of family. This is so a soul family. Je gaat recognize that deze person was niet eerlijk. As jullie Steenbok was connected of have some sort of a vriendschap met a past life, iemand van je past life. Je komt achter dat deze person was niet eerlijk, oké? Heel veel van jullie Steenbok tussen de leeftijd van 18 en 40. Ram ga je echt vragen voor some sort of samenwerking, maar het is een nee. Oké, deze ram is niet eerlijk en oprecht. Some sort of an offer from a ram, mensen recognize that a ram had some sort of a documentatie of zo ingeleverd dat was niet gebaseerd op feiten. De 7 van Zwaarden is dat de geheim van een waterman person. Oké, dus is een geheim, de moon in waterman. De moon in waterman, een stier gaat iets recognize over een waterman person. Oké, dus een stier of een maag gaat recognize dat een waterman person was niet eerlijk en oprecht. Als je bent getrouwd of in some sort of a relatie met een waterman person, je komt achter dat deze waterman person is niet eerlijk en oprecht. Als je hebt gescheiden met een waterman person, een corporation institution gaat recognize dat een waterman person had heel veel geheim. Dus het is positief voor gescheiden mensen, omdat door de geheim van een waterman persoon of iemand dat is een zielverband of een soulverband, omdat dit heeft mee te maken met karma, soulverband, zielverband. Je gaat recognize dat deze persoon had een heleboel geheimen. En doordat je gaat besluiten niet meer met deze persoon om te gaan. Je gaat besluiten om jezelf te beschermen van een waterman, van een waterman. Okay? Als die persoon nou recognize wat een waterman heeft gedaan. En dat een waterman had some sort of a offer gekregen van een ram. Oké? Oké. Dus some sort of a offer dat een ram heeft ingeleverd. Ik zie sommige van jullie beschermt jezelf hiervan. Het lijkt heel veel geld, maar je besluit, ja, ik wil niet met deze ram even gaan werken. Some sort of a offer dat een ram en de waterman hebben aan een stier geofferd. Ik zie dat mensen gaan nou recognize waarom is dat gebeurd, oké? Heel veel van jullie, a corporation institution, beschermt jullie
and you were a huge success. Okay, just whatever the issue and the situation is surrounding a corporation institution, deze corporation institution gaat jullie zeer beschermd van vrienden en kennis, beschermd van iemand, een past leven persoon dat je hebt, is kennis, een soul flame of een zielverwant, een corporation institution, dan ga je succesvol is beschermd van deze persoon. The energy of Jupiter. Jupiter is good in the house van de derde huis, omdat het heeft mee te maken dat jullie zijn heel veel dingen kunnen gebalanceren. Als jullie willen een huis kan kopen, is het ja. Some soort van geheim houden over een kreeg van een heleboel geld is nou boven water gekomen. Jullie beschermen jezelf van vrienden. Je recognize dat bepaalde mensen of bepaalde vrienden was niet goed. Je krijgt de geheim en recognize de leugens en deceptiveness van sommige je vrienden en kennissen. Hier zien wij de energie van this is moon in Waterman. Waterman geheim is nou out. Dus als je het gewoon gewerkt of zo met de Waterman, hun geheim is nou out. En de corporation have achtergekomen de geheim van de Waterman person. Okay. Hier zien wij de leugens en deceptiveness van een maag is ook out. Deze maag, een corporation now recognize dat de maag sprak de waarheid niet. Als je even bekijkt Steenbok, Jupiter is in Steenbok, dus je geluk is in de derde huis. Je geluk is 9 van Pentacles in de huis van geluk. Hier, plezier, 6 van bochel. Heel veel van jullie Waterman mensen gaat recognize. De 6 van bochel gaat recognize iets over een scorpion. Ja, als je bent getrouwd, je gaat even achterkomen dat je partner en een scorpion of je partner had multiple partner. Dus de 6 van bochel is the sun in Scorpion. The sun in Scorpion. The sun in Scorpion is that as there was the situation met a Scorpion komt daarvan. So let's say that your kind is a Scorpion of a family leader is a Scorpion. Deze person come out of the problematic situatie. There's some sort of an oneerlijk spelletje that was creëerd. Jupiter is in Steenbok, je krijgt geld terug. A steer person now recognize some sort of a geheim that was in a corporation and hoeveel geld moet je krijgen. And ik zie a huge success voor jullie Steenbok. So Steenbok, as there was some sort of a oneerlijk spelen that was on the gang tussen jullie Steenbok met de corporation institution, bank financial institution, omdat de Hierophant is in de tweede house, is a bank financial institution. Mensen gaan nou achterkomen, want de steerperson gaat nou recognize de geheim over wat iemand heeft gedaan en hoe iemand heeft een situatie gecreëerd zodra je kreeg een heleboel geld gekregen en dit geld gaat even terugkomen naar jullie Steenbok voor wie dat is gebeurd. Misschien je hebt gescheiden van deze persoon, misschien is een situatie met een huis omdat mensen gaan recognize dat deze persoon zit geld te nemen van een huis wanneer de huis is niet van hun. Dat soort of situatie mensen gaan achterkomen, some sort of a fraud surrounding a crave een heleboel geld. Ik ken een familielid van jou. Huge success. The 6 van Pentacles is goed, omdat de 6 van Pentacles heeft mee te maken met een stier. Een stier gaat even vertellen iets over een scorpion. Een stier gaat iets achterkomen over een scorpion. Dus het geheim van een stier is now out. Een stier had heel veel geheim. En de geheim van een stier is now out. En hier mensen gaan nou achterkomen hoe een stier had een heleboel geld gekregen. En mensen gaan nou achterkomen hoe een stier had een heleboel geld gekregen. Je ziet, dit is de moon in stier. En deze stier in een corporation institution kunnen geld, klein beetje geld kunnen verdienen om iets te doen. En mensen nou recognize wat is gebeurd. Hier in je gelukshuis, this is the house
De 9 huis is een huis van Jupiter. Jupiter is de huis van geluk, 9 van Pentacles. It is a powerful year for jullie Steenbok in de maand van juni. Omdat jullie Steenbok onder de problematic situatie surrounding financial situatie komt goed uit in de maand van juni. Omdat jullie Steenbok hebben opgeleverd, heel veel geheim dat was gehouden. En nou mensen recognize, want in je huis Steenbok, je hebt de energie van de ogen prinses. De ogen prinses is dat jij laat zien dat een heleboel mensen hadden de waarheid niet gesproken. En nou mensen nou komen achter een heleboel vreselijke dingen dat surround heleboel geld. Dus er is zoiets als u is achtergekomen dat heleboel geld, heleboel mensen creëer some sort of a falseheid surrounding heel veel geld. Een bank financial institution gaat naar achterkomen en recognize wat een ram heeft gedaan. Then we see the energy from the Princess of Pentacles. And the Princess of Pentacles is a stiervrouw. Deze stiervrouw geheim is now out. As you have a vriendin that is a stier and deze vriendin had some sort of a geheim, the geheim is now out. As is unique, the geheim is now out. You have a huge success, Steenbok, a huge success. You have a huge success. Je gaat vooruit gaan in je leven. There is so positive energy. Eind van juni, je wordt zeer succesvol over een heleboel oneerlijkheid dat was gespeeld. Mensen gaan nou recognize de geheim surrounding a waterman, omdat this is the moon in waterman and the moon in stier. Dus a waterman en a stier probeert te collaboreren om iets te doen dat was niet door de bocht. Het gaat even opkomen, a waterman wordt gepakt. Ik weet niet wie deze waterman is en wat deze waterman, maar deze waterman is iemand dat je was in een relatie met, of je had een affaire met, of je woont met, omdat dit is iemand dat je bent dagelijks met de persoon, of communicatie of zo. Maar mensen gaan recognize dat deze waterman is niet goed oprecht. En deze waterman en een stier had some sort of a geheim in een corporation institution over heel veel geld. En daar ga je succesvol overkomen, omdat die mensen gaat inzicht krijgen en recognize dat daar was some sort of oneerlijkheid dat was gespeeld. De Steenbok, het is een zeer positieve maand. Wees voorzichtig, whatever a ram offer is een nee. Luister naar je intuïtie over een waterman in een bedrijf of een ondernemer of zo was goed. Jij had het best wel goed. Is zoals als deze waterman had een affaire met een scorpion en ligt daarover en je komt achter. En je hebt deze persoon gevraagd en de persoon zegt dat is niet waar. Iedereen nou zit te recognize dat de persoon zit te liggen en bedriegen, oké? Dus je kunt best wel met deze persoon getrouwd of zo. En mensen gaan nou recognize dat deze persoon hebben some sort of a plezier met een scorpion, oké? En mensen gaan recognize, want je weet dat iets klopt niet. Je hebt de persoon gevraagd en iedereen gaat recognize de sun in Scorpion. En iedereen gaat nou recognize dat die waterman had een affaire met de Scorpion. Iedereen gaat nou recognize, omdat mensen gaan nou recognize dat de waterman en de Scorpion nu zitten samen om te praten, om te teksten. En jullie Steenbok was zoiets als, hey, dit is niet mijn ding. Ik weet het niet, maar iets voelt niet goed op met jou. Ik vind dat je begint iets met iemand, maar je zit om te twijfelen. En de twijfel was good. En is good. En dat is wat ik zeg tegen mensen, je intuition. This is what it was. Jullie Steenbok intuition over waterman person was niet goed. Je weet dat deze waterman person had some sort of a geheim. The moon in waterman. En je had het best wel goed, omdat je recognize dat deze persoon hebben heel veel, die vertelt niet alles. En jij bent zoiets als, ik zie niet waarom moet ik een relatie met jou gaan beginnen, als ik weet niet
Alles. Ik kan niet vragen over iets. Ik kan niet praten over iets. Omdat alles is geheim voor jou. And your intuition is correct. Dus as you recognize, jullie Steenbok intuition over a waterman and a scorpion was on target. Dus as jullie Steenbok twijfel niet. Omdat deze waterman en deze scorpion hadden een affair. Oké? Deze waterman zit deze scorpion nou te financially steunen. Oké? Dus het is een situatie dat je voelt zoiets als iets klopt niet. Je voelt zoiets als je zit in een driehoek dingen met deze waterman. En je vertrouwt de waterman niet. For some reden, je intuition gaf je aan, vertrouw deze persoon niet. Omdat deze persoon is niet oprecht. En het is een situatie dat deze waterman gebruiken. Één persoon om jullie Steenbok. Als je bent een Steenbok en je bent getrouwd, de waterman gebruikt een andere persoon om jou uit een situatie uit te halen. Oké? En dan deze waterman dacht dat hij was slim. Hij of zij was slim, omdat deze waterman zat met meerdere mensen in een relatie, of meerdere mensen met affair, of meerdere mensen. Maar de scorpion is waar de downfall van deze waterman. Ga eens even de waterman lezen, even gaan kijken, omdat de waterman wordt echt bedrogen door deze scorpion. Dus geniet. Omdat deze waterman, de probleem met deze waterman is dat deze waterman denkt met zijn seksueel geslacht. En niet met zijn hoofd. Oké, deze waterman is in de damp. Oké, deze waterman is iemand die denkt alleen met zijn seksueel geslacht. En niet met de hoofd. Oké. Het is alleen van de middelsection van zijn lichaam. En dat is het probleem. Dames en heren, mannen zijn zwak. Oké, en jullie Steenbok gaat recognize dat, hey, this is niks voor mij. Jullie Steenbok is zoiets als jullie Steenbok is nou blij dat je luistert naar je intuïtie en zet een punt achter deze situatie, omdat jullie Steenbok recognize, het is niet mijn type person. Het is niet iemand dat is open in the sense dat deze person zit. Zoals deze persoon zit overdag op zijn werk en zo. Met iemand anders te praten en dit en dat. En dingen om te sturen aan mensen. En dan ze komt 's avonds bij jou en doet zoiets als, en je denkt, hey, je bent zo vals als wat. Want dat één ding, Steenbok mensen kan je niet analyse en je kan niet als Steenbok person spelen, oké? Heel veel mensen dat denken dat Steenbok, sommige Steenbok is stil. Steenbok zit je te analyse. Steenbok bekijken de actie van mensen. Steenbok luisteren wat mensen zeggen. Dus dit is een situatie wat jullie Steenbok gaat nou recognize dat deze waterman had niet de waarheid gesproken. En je luistert naar je intuïtie en daarbij maak je een beslissing omdat nou mensen recognize dat deze waterman was altijd met een scorpion. En daar vindt ze zijn geluk, maar is de grootste downfall. Dus als je bent een Steenbok die gaat scheiden van een waterman, laat deze persoon los. Deze persoon is verslaafd op seks. Deze persoon heeft geen priority in het leven. Deze persoon is iemand dat is gewoon los. Deze persoon, Steenbok, je hebt good, zoveel goede karakteristics, Steenbok. Gebruik dat. Jij hoeft niet met iemand dat jij bent ook some soort of een drieling, oké? Laat het los. Loop weg, omdat jij hoeft niet met iemand dat heeft 3, 4 mensen. Omdat deze persoon is een zwakke persoon. Deze persoon houdt niet van sterke mensen. Deze persoon is een weak persoon. Maar de probleem met deze persoon is dat deze persoon gaat zijn vinger aan zichzelf. Weet je mensen dat creëer chaos
rond zichzelf, die gaat zichzelf vernietigen. En de zelf vernietigen is door seks. Oké? Zo verniet je jezelf. Omdat je hebt geen priority. Je hebt geen levensdoel in het leven. Omdat je denkt dat je kan alles en wat doen. Oké? We kan niet alles en wat doen. De rekens en voor de universe en de rekens voor de aardes is dat wij leven met bepaalde regels. Oké? En dit is iets wat jullie Steenbok altijd luisteren naar je intuïtie. Als je voelt zoiets als is het niet goed, als je voelt zoiets als ik weet het niet, maar ik heb geen vertrouwen in jou. Jij kan altijd, en als mensen gaan tegen jou zeggen, je moet me vertrouwen, vertrouw mij, vertrouw niemand. Steenbok, vertrouw niemand. Vertrouw in jezelf, vertrouw in je gevoelens, vertrouw in je intuïties, omdat je intuïtie laat je nooit fout lopen. Vertrouw in jezelf en vertrouw in niemand, oké? Wanneer je vertrouwt in jezelf, je weet dat jij zelf weet wat jij zal doen. Als jij voelt, omdat Steenbok is heel gevoelig mensen. Als jij bent around iemand en je voelt dat iets klopt niet, oké? Jij bent af en toe bij iemand, maar als je komt tegen de persoon, je gaat jezelf vragen, wat doe ik hier? Wat doe ik bij deze persoon? Iets voelt niet goed. En op een bepaalde moment, je gaat luisteren naar je intuïtie en besluiten. En dat is wat jullie deden in de month of May. Je luistert naar je informatie. En in juni, een grote ontdek waar iedereen gaat recognizen dat deze waterman person was niet oprecht en eerlijk. Iedereen gaat recognizen dat Steenbok, ja, je hebt de juiste beslissing gedaan. Je hebt de juiste ding gedaan, omdat je intuition leidt je om de relatie te beëindigen, om de vriendschap te beëindigen. En jij besluiten naar één ding. Je ziet een kant van deze persoon en je denkt, toedeledokie, dit heb ik geen zin in. Ik heb geen zin in jouw manier van om te gaan. En jullie Steenbok is zoiets als, ik weet mijn waarde. En ik ga mijn tijd niet verspillen om iets wat ik weet. Het is zo een verschrikkelijke energy drain van mij. En je step back. En je zegt, ja, sorry. Ik hoef geen vriendschap. Ik hoef gewoon, weet je, nee, geen relatie. Hier, ik laat het even los. Dus heel veel van jullie, je scheiding komt door in juni of misschien in mei. En eindelijk, je gaat recognize, het is goed dat ik heb gedaan. Omdat iedereen, en dit is een situatie waar deze persoon speelt goody good shoes. Speel, oh je kan mij vertrouwen. Speel iedereen rond ze. En jullie Steenbok eindelijk recognize, hey, dit ga je mij niet spelen. Oké, dus jullie Steenbok is zoiets als, weet je wat, move it. Ga door, oké, omdat hier heb ik geen zin. Dus gefaciliteerd aan jullie Steenbok. Het is een goed maand voor de Steenbok die luisteren naar zijn intuïtie en besluiten een situatie te beëindigen. Jullie hebben wel gelijk. Daar zien jullie nou in de maand van juni dat je had gelijk over deze waterman mensen en de scorpion. Mensen gaan nou helemaal zien dat deze waterman mensen hebben gewoon chaos voor andere mensen gecreëerd. En hoe deze waterman mensen omgaan in zijn leven en de chaos dat die creëren voor anderen. Namaste.